conoces Bachouda, non digas conozo el mundo. Si non conoces Bachouda, non digas conozo el mundo. Si nunca quisiste a naide, si nunca quisiste a naide, non digas quiero te mucho, Non digas que tú en Bavia, que tú nel capo de Cena. Non digas que tú en Bavia. Dit is Asturië in de winter. Het ken je verschrikkelijk rijden. Maar als je daarvan is het heel leuk om hier te komen, want het eten is geweldig en ze zijn geweldig gastvrij. De zongenmuzikanten van Ildau vertegenwoordigen Friesland op deze editie. El Festival Lied Internacional entamó en el año 2002 la fundación del mismo nombre en Frisia, en los Países Bajos, para dar visibilidad a la música contemporánea cantada en idiomas minoritarios de nuestro continente. Esta noche, en este Teatro de la Laboral Decisión, vamos a escuchar las composiciones de 11 representantes de restantes lingües, en concreto en bretón, catalán, corso, gaélico escocés, frisión, basio saxón, friulano, sami, uzmurtu, basco y, como no, asturiano. Nou, ik vind het zelfs heel mooi om te vernemen dat ondanks de economische crisis Lied Internationaal alive en kicking is. Zij hier ik wel even een heel bot om nadenken van kennen we het wel on en kennen we het wel waan. Want de crisis had natuurlijk ook in Asturië behoorlijk taslijn. Maar zal ik het goed bestetten? Nee, we willen uw culturele activiteiten in Oerijn houden. En we doen dit, want we vinden dit belangrijk. Ildau won in maart van het hier Songfestival Lied en zal haar een krachten meten met 10 orenacts. Ik denk dit is een van de grootste theaters ontnood daar. En het is live op televisie in Asturië, maar ik in Corsica. Registreerd met zo'n camera's. Ik denk dat het wel de meest professionele live registratie is ontnood daar. Dus dat is weer een stap vooruit. En representación de Córcega. Abre este festival el grupo Dopuchena. Dopuchena y un colectivo de músicos y cantantes fundado en Córcega en 1998. Entre los sos objetivos dan los de caltener y hacer que se valoren las expresiones musicales de la tradición oral corsa, sobremanera la polifonía. Hello, Dopuchena. Hello. How is it here with you? It was really good. Yeah? Yeah. Yeah? Yeah, everything is good. We're trying to make some makeup. And because there's a television, so you don't want to be shining. Proemo di va di mischiare la musica tradizionale con la musica moderna. E ci pare che questo mischio qui piace assai agli anti in Corsica e anche in altro. Young people, so I'm curious, how did you grow up with this folk tradition? Per causa che la mia famiglia non si cantava mica, non cantava, dunque abbiamo imparato in giovani di mia età in Aiaci, in scuola di canto. So you just learn to sing with Natalia Luciani
who is a famous Corsican singer. It's one of the really important person who made the Corsican music growing up, Corsican language growing up as well, and he wrote in Corsican and he sang and he just do everything in Corsican, and he's one of the most important people we have in our contemporary history, Natale Luciani. So as for him, this man was his model. Now in Corsica, when you sing, when you make music, everyone speaks Corsican. So it's a kind of cultural world. In the society is not so bilingual, but the cultural world is really bilingual. So it's a paradox. Dopucena, wat vond je ervan? Ik vond het goed. Ja, het is heel anders dan wat wij doen, maar ik vond het wel goed. Ja. Samen zijn ernstig. Ja, heel folky, hè? Ja. Heel wat anders. Heel verschillend. Ja. Dopucena zal uiteindelijk eindigen op het tweede plak. Een mooie opstekker, want volgend jaar zal hij het internationaal plak vinden op Corsica. Gijon of Chichon op zijn Asturisch ligt aan de Atlantische kust. Het is de grootste stad van Asturië. Een regio met een heel eigen muziektraditie en een eigen taal. Hola, señor. Hola. Una pregunta. ¿Habla usted asturiano? No, No. no soy de aquí. ¿Y conoces el Festival Lied International? No. Es un festival de lengua minority. Es aquí en Gijón. ¿Sí? ¿Conoces? Sí, hoy. No, no lo sabía. ¿Hablas asturiana? Asturiano no mucho. No. No. ¿Pero poquito o no mucho? No mucho, no. ¿Conoces el festival? No, la verdad es que no. Es en el laboral, aquí en Gijón. Hola, buenos días, señor. Tengo una pregunta. Una pregunta. ¿Hablas asturiana? Asturiano, sí. Sí. Sí, claro, de siempre. Padres, abuelos y toda la ascendencia, vida y por haber. Hola, buenos días. Tengo una pregunta. A ver. ¿Hable asturiana usted? Sí, pero ¿qué falo? ¿Qué? ¿Conoces el Festival Lied Internacional? No. El NIT. Lied. No, ¿por dónde lo ponen? ¿La ponen en la televisión española? ¿O no? ¿Lo ponen en televisión española? En la televisión RTPA. RTPA, la asturiana. Es Asturian Mining Company, el grupo de música. No los conocemos. ¿Y sabes música asturiana? Algo sí. ¿Qué? La gaita y esas cosas. ¿Y conoces el Asturiana Mining Company? No. ¿Y conoces el grupo Asturian Mining Company? No, porque eso será más bien para jóvenes, ¿no? Yo sí. Ya estoy pasado de ola, ya. ¿Qué toca? ¿Qué es un poco música de folk asturiana y un poco moderna. ¿Lo echan en la televisión? Sí. ¿A qué hora? A las 11:30. ¿En qué canal? ¿Vas a ver? Sí, posiblemente. Sí, pues lo veremos, sí, que estaremos en casa, sí. Okay. Hasta luego. Adiós. Don't Claim to Be in Love With Me. Vamos a ver un vídeo que nos va a aportar más datos sobre esta banda y sobre la lengua en la que cante, l'asturiano. Asturiana Mining Company y un grupo nacido en 1998 y formado por músicos muy conocidos de la escena folk, rock y jazz de Asturias. Tienen 2 trabajos discográficos editados, los que incluyen canciones tradicionales asturianes, reelaboradas con arreglos innovadores y otras de composición propia. What's typical about Asturian music, folk music? Well, the main characteristic at first in the folk movement back in the 80s,
the gaita, the bagpipe, was really popular, and people were really dancing to a lot of the repertoire. But as you get more involved with it, you realize that the bagpipe repertoire of Asturias is really a lot smaller than the sung repertoire. Asturias has a tremendous singing tradition, and in the Asturian language and otherwise, because there are a lot of songs in Spain that are sung everywhere in the various dialects, but the songs are really the same. But there's a ton of music sung in Asturias, so that's a good thing. And there's a lot of different styles here. There's vaqueradas, there's jotas, there's songs that really have been very much a part of the emigrant experience, that have gone across the ocean and back. So there's a really wide range of stuff to work with. Estichuga de bachota tan el medio de la mar. Estichuga de bachota tan el medio de la mar. De la mar de la Llublina, de la mar de la Llublina, del Gueiro la soledad. De Asturiana Mining Company krijgt op haar thuiswedstrijd de publieksprijs van de Seel en de internetstemmers. You will not be surprised. The winner of the public is Asturiana Mining Company. My opinion, I'm not an anthropologist and I'm not an ethnomusicologist, but I feel that every time I hear folk music, it seems everywhere around the world, language, whether it's English or whether it's Asturian or whether it's an African tongue, they come with their own repertoires. Music and language come together, they seem to grow together, and so it's natural for people to want to preserve their roots and their own music and their own language. Now, as an artist, you have to decide how far you want to go, how commercial you want to be, whether you want to move it to English or to Catalan or to Castellano. These are decisions that have to be made, you know. But to me, as a producer, the most important thing is the sound that you make and how good the sound is, and the people you work with, and then make the rest of the decisions after. You know. De Corsicanen van Dopucena zitten ook op deze lijn. Lit het maar aan haar oer om in het artiestenhotel een feestje te bouwen. Dan blijkt dat volksmuziek al heel net uit de tijd is, maar libbet als een hert. Voor Asturië en Corsica luidt het voor de hand dat ze voortbouwen op de traditie van haar eigen volksmuziek. De situatie in Friesland luidt er likwijls wat oors hinnen. Volgens mij is Friesland te lietswest om echt een grote muzikale stijl te ontwikkelen, denk ik. Maar we hebben altijd dus goeie oude Pieter Wilkes nog en ja, het teken van de meer, maar... Schotland had met zijn rieke Keltische verliezen ook een schatkamer aan muzikale tradities. Brian O'Hara es un cantante y compositor escocés bien aclamado y uno de los intérpretes de música tradicional gaélica con más sonadía. Vive en Inverness, nes tierras altes de Escocia. Ik ben heel soort van, ik denk van ja, het is mooi. Het is wel heel herkenbaar. Oh ja, dat is een beetje die stad, een beetje Iers, dat is een beetje Scots. En dat vind ik dan, ja, dat is mooi, prachtig. En dat is gelijk de associaties die je daarbij hebt. Maar dat neem je dan ook mooi. En wij hebben ons eigen idioom in die zin. Dan denk ik van ja. Omdat wij net een uitgesproken statement hebben met de muziek, of nou ja, het is wel een statement en we hebben verschillende muzikale grapjes, trucjes erin. Maar het echte ding is het Friese taal. Dus dat valt dan ik dubbels hut op. El cantar que presenta en Alit International titúlase Gracies y ta cantau l'Udmurtu, una lengua de la familia urálica que se fala en la República d'Udmurtia. Neste territorio de la Federación Rusa, l'Udmurtu é idioma cooficial xunto al ruso y, igual que esta lengua, escríbese col alfabeto cirílico. Calcúlase que lo falen 500.000 de personas. Iván Punxo se vienllueu al frente d'un grupo profesional de música para aumentar la difusión de los sos cantares y ello supunxo el nacimiento de la banda Iván Veloz Lutsev y los 4 Cheverpios, que en la lengua udmurta significa 4 rapazos guapos.
Here is the Udmurtian guys. Yeah. Can we come in, please? Yeah. And what style of music do you play? Pop rock. It's indie. Indie pop rock. Indie pop rock. It's a new thing in our Udmurt language, in our Udmurt culture. Very interesting project. Udmurtisch and indie pop rock. This That's different. a new combination. It's a new combination. Different. Yes. Because other Udmurtians play more folk or Yes. what? Yeah. Okay. National. Well, good for you guys. Thank you. Did you do a lot on Facebook and all that for? Yeah, social network in Russia, Vkontakte. Vkontakte. Contacte. Yeah. Facebook very popular. The girls will love you after this. Yeah. Tuvimos ahora al marcador los 7 primeros votos de Frisia y para ello tiene la palabra el Jurado de Frisia, Bert Osterhaven, que es también el presidente del Jurado. Goeien, meisken in Sison. Mooi dat je hier al je zo manmachtig binnen. Ik zet mijn punten niet aan. Bert Oosterhaven wie verscheidene jaren jurylid bij Lied. Hij is muzikoloog en wetenschapper bij de Frieske Academie. In Gijon is hij voorzitter van de jury die bestaat uit overleden van de verzintwurdige regio's. Ook in de jurykamer dus een boent palet van talen en culturen, maar een hart voor de muziek. The quality of music, because it's number one, and I think it's the most important thing. The quality of music. How is the tension? How do you like the rhythm? How is the tempo? According also to the lyrics they sing about, the words they sing about. Do you think that it fits together? So. Then the second point, the quality of the lyrics. The content of the lyrics, where is the song about? And the originality of the lyrics. Is it the so-and-so love song, or is it something special? Is it something special according to the region where the band or the artist comes from? And you can see in this book we get from Henrike, all the lyrics are in this book. The lyrics are in the language where the act is coming from and in English. We hebben van de morgen constateren dat er een hele soort hele goede teksten tussen zitten. Dat er eigenlijk misschien één, als in het Hollands zei niemand dalletje tussen zit. Voor de rest met hele goede teksten, maar literaire weer en alle drie goede popteksten. En in het verleden hier er al dingen bij verzangen van hoe door is er maar te komen. En dat is dus net alleen de muziek is een geweldig stuk professionaliseren, maar de tekst en ik de tekst niet die minder iets staan. Fifi med klunchestrin. Hey, wat lekkers, nu mag dat zin. In min kop is wat verkeerd, in min kop is wat verkeerd. Fifi med klunchestrin. Hey, wat lekkers, nu mag dat zin. In min kop is wat verkeerd, in min kop is wat verkeerd. Ik weet, du weet, vi weet dat du weet, dus ik weet, du weet, vi weet dat du weet, dus ik weet, du weet, vi weet dat du weet, dus ik weet, du weet, vi weet dat du weet, dus. En het feit dat de televisie er nog heel dichtbij is, maakt het dat het performance, dus hoe shit het eruit op het toneel, dat ik een groot belang met. Dus net alleen meer de kwaliteit van de nummer op zelfs, maar ik alle onderdelen die dat uitmaken. Hallo, voor
Voodoo Electric from Germany. Wenn wir Deutsch reden und ihr eigene Sprache, können wir einander verstehen? Ja. Es ist eigentlich eine Mischung aus Deutsch, Holländisch und Englisch. Das ist so ein Mischmasch und das klingt ziemlich lustig. Ja, das Lied ist geht um Süßigkeiten, um Schlickerei und ist halt so ein Hommage an die Schlickereien. Schlickereien, das verstehe ich doch nicht. Schlickereien sind Süßigkeiten. Oh, Süßigkeiten. Ja. The Voodoo Electric y una banda de músicos mozos, de edades entre los 18 y los 25 años, que proceden del noroeste de Alemania a la vera del Mar del Norte. Formado por 8 componentes, este grupo nació en Xineru del 2010 y atopa la base musical en el rock de los años 60 y de los 70. Hasta el momento tiene grabado un EP. El sonido de The Voodoo Electric va desde una psicodelia armónica a algunas pinceladas de jazz y un daqué de soul. Na so tierra de nacencia, Frisia Oriental, sorprendieron al público por la originalidad de les lletres y por la fuerza que ponen a les sos actuaciones en directo. Musik, das Stück ist auch ein bisschen anders als die Musik, die wir sonst machen. Das ist ein bisschen Zirkusmusik, kann man sagen. Und ansonsten machen wir eher Rock, Richtung Blues. Puntos pa The Voodoo Electric. De Plopduitse jongens van Voodoo Electric eindig je op het derde plak. Asturië had 1 miljoen inwoners, waarvan zo'n 250.000 de taal spreken. Het Asturisch is erkend, maar had net dezelfde status als het Baskisch of het Catalaans. Correct als alle oren minderheidstalen stiert het Asturisch onder druk. In de jaren 70 waren er bijgelijks nog dubbelt zo volle mensen die de taal machtig waren. Controlen-nos, manipulen-nos, acculturicen-nos. Lied Internationaal is dan ook een politiek statement voor Asturië. Zelfs boeten de plannen van het organiserend comité. Een actiegroep loekt de aandacht bij het optreden in het skoft van Die Zebra, een Asturische rockband. En de hele zeel liet hem hier maar volle overgave terug meeslepen. Zie het maar, is het de taal en de politiek of de muziek die je spreekt? Nos sí que necesitamos rescate y el único crédito que nos pueden dar y la nuestra reconocencia legal. La asturiano y lengua oficial, ya.
Hoe beteert het voor Ildo met het nummer 4? Damos paso a la séptima actuación. En representación de Frisia, recibimos al grupo Ildau con su tema Fueu, un cantar que fala de cómo gracias al amor se puede luchar contra la soledad, la pérdida y el desasosiego que supone tomar decisiones. Ildau ye un grupo musical frisiu creau va poco. Les dos artífices del nacimiento del grupo, este mesmo año 2012, son les sos cantantes que dejaron el nombre que comparten, Ildau, al conjunto. Ellos, que se conocieron en conservatorio, descubrieron que les sos voces encaixaban y decidieron participar en concurso de la canción Frisia Lit 2012, acompañados por guitarra, piano y baixo. D'algunes de les sos composiciones surgieron de la que viajaban en tren. El cantar que presenten a este concurso trata de los 4 elementos, usados para explicar las emociones de la vida. Agua como soledad, viento como escolleta, tierra como pérdida y fuego como amor, que conquista todo. Meer ben ik herinnerd, Els altijd bij mij. Delen mooie dienen door, strelend op een ziede. Dikke trippen trok mij hinnen, hoe stremen van verdriet. Neer de wien in mijn recht, neer delen mooi het paard van mij. Het brengt mij op verkeerde waai, de wien neemt mij mooi. Viel de warmte om die hinnen. Dit wetter en wien het gevecht net te winnen. Verbrand die zwaargen en volg je het jacht. Het vuur zal altijd branden. Je mij even en het hier breekt. Viel het net woordje, maar dreven dan hoe alles wat volgt. Liet hij mooi vieren, liet hij voortblazen, liet hij vallen, vallen, vallen van de raden. Ildo eindigt op plak nummer 7 en de grote winnaar is het Bretonse Leeuwen. The winner of Asturias 2012 Lit International is Leeuwen. Aunque nacida en Gales, Leeuwen y Stefan representan el Festival Lit International a la lengua bretona. Esta cantautora tiene de ellos discos, trabajos nos que la componente jazzística y muy alta y que recuerden que Leeuwen tiene una formación sólida como cantante de jazz con toques de blues y influencias de Billie Holiday. Mil ben ons diolch, heb gezond ik. Diolch yn fawr iawn yn Gymraeg. Dwi'n do'n i ddim yn disgwyl hyn o gwbl. I was really not expecting this. We didn't. I think we all want this really, and I do think that as long as we continue to create in our languages, they are alive and well, and to create modern things, not to stay too hard in tradition and the old times, because this is now. So it's now and tomorrow. Peace. Respect.
escocés. Quant meus da chuves Varda zua E cris da chlawa Din dan da lua Les on parculupeu Quant meus da welet Peplam Pepnam Tamatam Chilau, chuchumuchu, etre cloche, na cloche, les on pas coulupeu marplis. Les on pas coulupeu. De treta a da dags e pars juas a juas les on pa culubeu pepe zabate ni ondau trus a tau ma breza brau Chilau, chuchumuchu, etre cloche, na cloche, les on pas coulupeu marplis. Chilau, chuchumuchu, ta treta. Ik heb me in dit geval wel achter, ja, ik sta er wel achter het oordeel van de jury. Ze had er echt wond, vind ik. Ja. Ja. Krijgt van dat we hierheen roen zijn, week van, wat maken die punten nu we Huisdel zetten en het gewoon supergoed. Dus we zitten hier echt te stralen en maar die band, het is weer één groot feest, dus echt superleuk.